zo'n dag is Joert, dan heb je toch het gevoel wie het maaitijd. Dat hier ik op de 1 januari en Joert op de 2 januari weer. Maar de zinnen erbij, een net al te sterke wind, is het nog klaar. De komende dagen wordt donker waar over het algemeen. De zinnen maken het uitentrog wel eens even koers. Laat ik beginnen met joen en vannacht. Bewolking, uitentrog eens even rein, lichte rein. Het smiet net een protowetter op, maar het is wel weer. En de temperaturen 6 of zo'n graden. En de wind, ja, die zal toch wel matig ontkräftig wezen. Meestentijds uit het zuidwesten mee de krachtige wind in het kustenwaardgebied. Morgen eerst nog bewolking, kans op wat lichte rein, maar dat stelt niet altijd volop voor. En daarna komt de zinnen er, ik weer even terug, vooral in de midden. En de temperaturen morgen die liggen samen bij het 10 of de 11 graden in. Een echt hege temperatuur. En de wind, die komt uit het westen en het zuidwesten mee, is matig en vrij krachtig. Ja, en dan zetten we op naar de orendagen, het fruitsjoch. Vreed, sneeuw en sneeuw, temperaturen noemen bij de 9 of de 10 graden in. Ik moet zeggen, die dagen komen ze op meest bewolking. Soms is even wat zinnen, maar de bewolking had 4 bij de oerhoorn. Ik in het weekend. En vierders, het blijft wel droog. Dat is positief. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.